Q-Music met Ian Wietse. Q is good for you. Schaatsgoud, de musical. Oranje was altijd een hele toepasselijke kleur voor Nederland. Goed schreeuwerig, mengt niet lekker met andere kleuren en flink opvallend. Maar in Sochi is alles zo oranje, het is nu gewoon meer een camouflagekleur. Want Nederland wint bij het schaatsen werkelijk alles. Winnen! Winnen op de 5, winnen op de 10, we winnen! Winnen van de Duitsers, Noren en de Finnen! Daar kan niemand iets tegen beginnen. We blijven winnen. Winnen. Ja, het is bijna niet leuk meer. Bijna, hè? Misschien moeten de Nederlanders gaan proberen te winnen met een handicap, zoals één hand op de rug. Maar ja, dat doen ze nu ook al. Maar de andere schaatslanden hebben er nu echt een beetje genoeg van. En Harvard Bukko die baalt, hij komt er niet aan te pas. En Shani Davis die wou dat hij iets sneller was. En Holland wint weer het goud en al het zilver en brons. Laat je wel iets over voor ons. Blijf van die plak af. Het is niet grappig meer. Nee, blijf van die plak af. Want het demotiveert. Blijf van die plak af. We willen ook een keer. En dus deden de Noren niet mee aan de 10 kilometer. Gewoon omdat ze zeiden toch geen kans te maken. Wij hebben Friese doorlopers, zij hebben Noorse weglopers. Langs de kant kan je al raden. Nederland wordt nummer 1. Geen Noren gaan schaatsen. Schaats, maar fijn alleen. Schaatsgoud, de musical. En dan over 4 jaar een hele nieuwe sport waar we alles in gaan winnen. Bobsleeën, de musical. Ik heb een slee voor jou. Leuk jongens, dankjewel. Tot volgende week. Tot volgende week.